De komende jaren gaat het buitengebied van Nederland op de schop. En dat gebeurt in een gebiedsgerichte aanpak. Brabant werkt daar al mee met die gebiedsgerichte aanpak sinds 2017. En zoals zo vaak is Brabant ook in dit geval weer de kraamkamer van nieuw landbouwbeleid. Ik praat daarover met Elise Lemkes. Zij is gedeputeerde van Noord-Brabant. En ik doe dat samen met studenten hier van de HAS in Den Bosch. Welkom bij deze nieuwe aflevering van Collegeboer. Jij hebt hier lesgegeven op de HAS. Ja, ik was lector in duurzaam produceren en agrifood. Ja. Ja, en dat heb je gedaan voordat je gedeputeerde werd. Ja. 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 Ja, precies. Wat doet een gedeputeerde eigenlijk? Een gedeputeerde bestuurt samen met de collega's in het zogenaamde College van Gedeputeerde Staten de provincie Brabant. Op alle terreinen, hè, dus het gaat over wegen. We hebben ook provinciale wegen. Het gaat over de planning voor woningbouw, ruimte. Heel veel over ruimte natuurlijk. En dan komen we zo meteen uiteraard ook op het landelijk gebied terecht. Mm-hmm. Economie stimuleren op allerlei mogelijke manieren. Mm-hmm. Cultuur, sport. Dus eigenlijk op alle terreinen die de Brabantse burger betreft. U heeft zelf gestudeerd ook. Ja, zeker. Ja. In Utrecht, zag ik. Ja. Wat voor student was u? Een vlijtige student. Serieus student. Maar ook heel erg genoten. Het was een ontzettend leuke tijd. Heel veel verschillende dingen gedaan. Ik heb geografie gestudeerd. Hele brede studie. Waarvoor je ook veel onderzoek moet doen. Ook in het buitenland. Maar ook hier in Nederland. Dus het was eigenlijk een superleuke tijd. Ja, hele goede herinneringen. En is dat een opleiding waar u nog steeds ook gebruik van maakt nu in uw dagelijks werk? Eigenlijk wel. Het is nog steeds wel de basis. Omdat je bij zo'n opleiding leer je heel veel over economie, de samenleving, ruimte, planologie, fysische geografie, dus ook over bodem, over water. Eigenlijk heel erg breed. En dat heb ik eigenlijk met alles wat ik gedaan heb kunnen toepassen. Als u kijkt nu naar uw eigen studententijd en hier de studenten die we hier in ons midden hebben. Wat heeft u tips voor ze? Zou u dingen zeggen van nou doe dat vooral niet wat ik bijvoorbeeld een keer gedaan heb? Of juist wel? Nou ja, ik zou zeggen gebruik die tijd voluit. Om te doen waarin je geïnteresseerd bent. En ook om dingen te doen waarvan je denkt, hey, dat is eigenlijk helemaal niks voor mij. Maar misschien moet ik het gewoon eens proberen. Dus benut die tijd ten volle, zou ik zeggen. En niet alleen met studeren, maar probeer je ook te ontwikkelen op andere vlakken. Ik weet dat ik zelf in Utrecht woonde ik op een bepaald moment in een stadsvernieuwingsbuurt. En toen ben ik in zo'n buurtcomité gaan zitten. Omdat de mensen, die huizen moesten vernield worden. En daar hadden ze erg veel problemen mee. Nou, heel veel van geleerd. Iets wat ik helemaal geen ervaring mee had. Maar ook met sporten. Doe aan competities mee of niet. Maar probeer sporten die je zelf nog niet kent. Leer een taal die je nog, waarvan je denkt, dat zou ik nog wel eens willen leren. Verdiep je in allerlei in cultuur. Daar heb ik ook heel veel van geleerd in die tijd. Dingen waarvan je denkt, dat interesseert me helemaal niet. En dan blijkt het toch iets voor je te zijn. Of 20 jaar later iets voor je te zijn. Dus daag jezelf uit. Maar dat vind ik niet alleen in je studententijd. Verras jezelf, verras anderen met keuzes die je maakt. Waar je misschien ook soms spijt van hebt, maar daar leer je inderdaad ook weer van. Dus stap uit je comfortzone. Ja, dat heb ik eigenlijk niet alleen in mijn studententijd gedaan, maar ook daarna. Ja. En dat is altijd heel goed bevallen. Ja, ja. Dus misschien ook een mooi bruggetje naar de gebiedsgerichte aanpak. Hè? Stap uit je comfortzone. Want daarin gaat het ook over verandering, grenzen verleggen, anders kijken naar je omgeving, naar het gebied waarin je zit, waar je boert. Ik zei net al in mijn intro, Brabant is bezig sinds 2017. Als we meteen nu even de stap ook maken naar de studenten toe. Jonge boeren, tuinders. Hebben zij kansen in die gebiedsgerichte aanpak? Ja, natuurlijk hebben ze kansen in die gebiedsgerichte aanpak. Moet me eerst wel van het hart hoor. Ik vind het zo super heftig. Wat er sinds juni over ons allemaal heen komt. En zeker bij jullie en de gezinnen waarvan je deel uitmaakt.
Dus mijn vraag aan jullie is eerst van hoe gaat het? Hoe gaat het thuis eigenlijk met jullie? Want het is ontzettend moeilijk om, om nu gewoon boer te zijn, zal ik maar zeggen. Niet voor het beoefenen van je vak, maar wat er om je heen gebeurt. En dan moet je stevig voor in je schoenen staan. En dat is iets wat jullie in jullie studententijd nu meemaken. Dat realiseer ik me hartstikke goed. Dat heb ik niet meegemaakt. En dat vormt je wel. En dat is hartstikke zwaar. Dus ik krijg er weer kippenvel van. Omdat ik dat ook meevoel en invoel met jullie. Praat veel met jonge boeren. Merk dat jullie zoekend zijn en dat is hartstikke logisch. En ook best willen, maar niet weten hoe. En wat je moet doen en wat je te wachten staat en waar je op kan rekenen. Dus ja, moeilijk, maar juist goed om dan aan tafel te gaan. Iedereen zegt, ja, je moet aan tafel. En dan zeggen boeren ook tegen mij van, ja, bij wie moet ik aan tafel? En waar kan ik het dan over hebben? Waar kan ik dan op rekenen? Nou, in die gebiedsgerichte aanpak, en dat is echt zoals we het hier in Brabant doen, hè, of we nou kaarten zijn of niet, zou ik bijna zeggen, al lang voordat er kaarten waren, zaten wij en zitten wij met de mensen in een gebied aan tafel. En dat zijn boeren, hè, maar dat zijn ook andere gebruikers van het gebied. En daar moet je dus samen met elkaar uitkomen. Maar laat alsjeblieft je stem horen. Wat ik heel vaak tegenkom nu, ik zeg van jongens, ik zie jullie niet aan tafel. Ik zie alleen maar mensen die ouder zijn. En daar is helemaal niks verkeerd aan, versta me goed. Maar het is jullie toekomst. Waarom zitten jullie niet aan tafel? En dan hoor ik vaak. Laten we even heel praktisch kijken. Ja? Een hele mooie oproep die u heeft. Hoe kom je als boer, zeg je, het willen aan tafel? Wij spreken volgende week. Ja. Hoe gaat dat? Waar moeten ze zijn? Waar kloppen ze aan? Nou, ik kan altijd bij de provincie aankloppen, sowieso. Maar als het over een gebiedsproces gaat, ja, dat wordt dan natuurlijk, dan zit een projectleider op, et cetera. Dat moet natuurlijk allemaal goed georganiseerd worden. En dan nodigen wij, en dat verloopt eigenlijk meestal via de ZLTO, nodigen wij de boeren aan tafel. Maar dan zou ik zeggen, ja, meld je daar dus aan als het jouw gebied betreft. Want je bent van harte welkom, meer dan welkom. Studenten nu die weten of dat zij te maken hebben met een gebiedsgerichte aanpak? Dat hun bedrijf, het thuisbedrijf, onderdeel is van een gebiedsgerichte aanpak? Zijn de studenten hier die dat weten? Ja, vingers? Ik zie er 1, 2, 3. Het is al eerst belangrijk om erachter te komen van, speelt dit eigenlijk in mijn gebied? Ja. Hoe kom je daarachter? Nou, ik denk dat je via ZLTO eerlijk gezegd. Dat je weet dat te gebeuren staat. Okay. En ik denk ook wel via de netwerken in de gebieden zelf. Onze mensen die daarop zitten. Die gaan natuurlijk zo'n gebied verkennen. Hè? Wie hebben de belangen? Wat speelt er allemaal? Wat moeten we en willen we bereiken met elkaar? En die partijen of mensen worden aan tafel genodigd. Dus eigenlijk ook de vraag van laat je ook informeren? Ja, ja. Of, het is ook heel goed om via de HAS afspraken te maken van, goh, wij willen ook hier communiceren over in welke gebieden speelt dat. En meld je daarvoor aan. Misschien kunnen we daar gewoon, ik zit naar listen kijken, gewoon een hele praktische afspraak over maken. Want het is, we willen een jonge boerenactieplan maken. Hè? Daar zijn we mee bezig. Okay. Vanuit de provincie? Vanuit de provincie. Hè? Dat staat ook in ons beleidskader. Omdat we hebben boeren nodig. Die horen bij Brabant. Jullie zijn keihard nodig. Dan zeg ik ook wel eens van, goh, kunnen we dan niet een inventarisatie? Maar waar zitten nou die jonge boeren? Dat we ze heel gericht benaderen. Nou, dat is privacy technisch niet mogelijk. Maar misschien kan dat wel bijvoorbeeld via de HAS. Om echt samen met jullie die plannen te maken en kijken wat jullie nodig hebben om aan je toekomst te kunnen werken. En dat kan echt. Wat moet er in dat jonge boerenactieplan komen te staan, wat u betreft? Hoe we bouwen aan de toekomst voor de jonge boeren. Wat je nodig hebt. En hoe we dat samen kunnen bereiken. En dat kan door hulp zijn van de provincie. Hè. We hebben ook regelingen, ook voor jonge boeren. Maar dat kan ook lobby zijn, die je misschien gezamenlijk gaat doen. Ja, weet je, er is heel veel mogelijk. Maar geef er zelf ook invulling aan. En we hebben ook goede contacten met de BRJK. Hè. En die reiken ook aan voor de beleidsplannen. En die hebben we nu allemaal. Hè. En nu gaat het om de uitvoering.
En dat is waar jullie, waar we met z'n allen op zitten te wachten. Dus help ook mee om een goede uitvoering te kunnen maken met elkaar. Is dat tegelijkertijd ook de kans waar we ook mee begonnen, hè? In die gebiedsgerichte aanpak? Daar moet gekeken gaan worden. Nou, laten we dat eerst eigenlijk even... Wat wordt er eigenlijk gedaan in de gebiedsgerichte aanpak? Waar wordt allemaal naar gekeken? Ja, we hebben... Want je zei net 2017, maar met name het laatste jaar, zeg maar even. Kleine twee jaar. Weten we dat in de Natura 2000-gebieden en rondom de Natura 2000-gebieden doelen bereikt moeten worden? Hè? Het zijn er 14 in Brabant. Ja, 14. Het zijn er 17, maar 14 die onder onze hoede vallen van de provincie Brabant, waar we trekker zijn. Nou, daar moeten we inderdaad zorgen dat de natuur daar weer op orde komt. Hè? De habitatrichtlijnen, allemaal mooie, dure woorden. Die niveaus moeten we halen en daar zitten we onder in die gebieden. En we gaan kijken, ja, hoe doen we dat? Doen we dat door aan het water te werken, de pijlen te verhogen, investeren we in natuur, de stikstof omlaag brengen. Daar concentreert zich nu alles op. Hè. Maar uiteindelijk is het doel dat de natuur hersteld wordt in die gebieden. Dat is het doel. En dat is een combinatie van het reduceren van stikstof, dat staat nu heel erg centraal, en zorgen dat het watersysteem op orde komt en investeren in natuurherstel. Die combinatie moet leiden tot het halen van de doelen die Europees zijn vastgelegd. He, dat geldt ook voor andere Europese landen. Oké. Okay. Ja, en nou ja, vanuit die doelen kijken we, oké, wat moet er gebeuren? En daar schakelen we natuur, waterdoelen en toekomstperspectief parallel aan elkaar. Ik zeg altijd, landbouw en natuur gaan hand in hand. Mm-hmm. Dat meen ik ook echt, want mm-hmm. jullie zijn degene die verstand hebben van mm-hmm. natuur en natuurbeheer. Mm-hmm. Dus die doelen zijn gelijk geschakeld. Dus de boeren zitten ook gelijkwaardig aan tafel. Dat wordt wel eens misverstaan. Van ja, maar die natuur gaat voor. Wij kijken naar hoe je een goede balans kan vinden met elkaar. Rondom de Natura 2000-gebieden willen wij natuurlijk geen natuur-inclusieve melkveehouders missen. Om het maar mm-hmm. zo te zeggen. Ja. Dus ja. daar moet je uitkomen met elkaar. Ja. Oké. Okay. Er is natuurlijk een hele hoop te gebeuren, nou met stikstof en alles. Ja. Maar ik vraag me wel af, want de provincie heeft natuurlijk het voornemen om natuurinclusieve landbouw om helemaal uit te bouwen. Ze dus kijken heel erg naar de nieuwe vloersystemen die we in 2024 moeten hebben. Dan zeggen ze voorloper te willen zijn in heel Europa. Maar in mijn optiek is het niet heel gepast in een situatie zoals we nu zitten, met zoveel onzekerheid, om dan nog meer stappen te gaan zetten dan dat we eigenlijk al moeten. Zeker kijken naar pasmelders die nou moeilijk aan geld komen bij de banken en al dergelijke dingen. Hoe kijken jullie daar zelf tegenaan? En is daar ook al, wordt er ook al over gesproken binnen de provincie? Daar vraag ik me wel af. Gaat u niet te hard? Is eigenlijk de vraag met het beleid. Doordat we misschien harder zijn gegaan dan de rest van Nederland. Hè, besluiten die in 2017, 2019 zijn genomen. Die geven ons nu een voorsprong. Zou ik willen zeggen. In de zin, een kans om sneller te voldoen aan die reductiedoelstellingen waar we aan moeten voldoen. Als je kijkt naar de landelijk geformuleerde doelstellingen. Dat geeft je de mogelijkheid om te kijken, waar zit ik nu? En kan ik met die innovatieve mogelijkheden voldoen aan die reductie-eisen? En doordat wij als provincie, niet om het een of ander, is voor mijn tijd geweest, voor vorige colleges, hebben besluiten genomen over die reductie-eisen, maar die hebben er ook een pakket middelen tegenover gezet. He, die hebben geïnvesteerd in die innovatieve stalsystemen. En dat heeft ertoe geleid dat er nu een aantal op de markt zijn die jullie kunnen gebruiken. En waarmee je dus kunt voldoen aan die voorwaarden. Dus ja, ik denk dat het verstandig is om er zo tegenaan te kijken. En ik ben het helemaal mee eens. Pasmelders, ja, dat is natuurlijk te gek voor woorden dat dat niet geregeld is. En dat is door de vorige minister toegezegd en ook weer door deze minister. Wij hebben als provincie aangeboden, hè, we hebben een stikstofloket. Gebruik die ruimte om de pasmelders op te lossen. Daar is niet op ingegaan, want daar zijn weer juridische belemmeringen voor. Maar wij hebben aangeboden, wij willen het oplossen hier. En samen met mijn collega Erik Rondes, die stikstofcoördinatie doet. Ja, maar die doet ook de totale. Dus niet alleen de landbouw. Het gaat hier ook om een Brabantse ontwikkelaanpak stikstof. Waarbij ook de industrie, ook de consument, ook de weggebruiker allemaal zal moeten bijdragen aan die stikstofreductie. Dus het is een totaalplaatje. In Brabant zeker. En samen met collega Hagen Rooijakkers, die gebiedsgerichte aanpak doet en natuur en water. Mm-hmm. Ja, doen we dat met elkaar. Maar we praten natuurlijk over die oplossingen voor de pas. Dat is echt. En dankzij, dat wil
wil ik er ook wel even bij zeggen, heel nadrukkelijk, zonder technisch en juridisch te willen worden, maar het kan bijna niet anders. Doordat wij een Brabants ontwikkelaanpak stikstof hebben, waar die reductiestalsystemen een heel groot onderdeel van vormt, hebben wij juridisch nu een verweerlijn, hè, naar, ja, hopen we, naar de rechter toe, zodat wij kunnen besluiten om niet te handhaven op pasmelders, wat eigenlijk zou moeten. Maar doordat wij die verweerlijn hebben en kunnen aantonen, wij werken in Brabant aan die reductie en we denken die te gaan halen, waar die stalsystemen dus een heel belangrijk onderdeel in zijn, dat gebruiken wij nu juridisch. En we hopen dat het stand houdt, hè? Want dat is allemaal maar de vraag, want het is ook allemaal weer beroepszaken en Raad van State. Maar dat moet je wel even realiseren. Dus doordat wij voorop lopen met een Brabants ontwikkelaanpak stikstof, met die stringente eisen ten aanzien van reductie in de stallen, hebben wij nu verweer wat men elders in Nederland niet heeft. Je ziet wat er in Overijssel aan de hand is. Ja. Daar moet men gaan handhaven. Ja. Even over die pasmelders, want die ruimte om die pasmelders te legaliseren, dat moet ook komen uit de gebiedsgerichte aanpak, toch? Nou, uit die stikstofreductie die daar gewonnen wordt? Nou, de minister heeft toegezegd dat ze vanuit de zogenaamde generieke maatregelen die voor het hele land gelden, dat ze daar stikstofruimte uithaalt om beschikbaar te stellen voor die pasmelders. Maar wij hebben gezegd, nou ja, wij willen het hier wel oplossen. Maar dat wordt niet, daar wordt niet op gereageerd. Oké. Want het gaat ons heel erg aan het hart, ja, dat die pasmelders, ja, nog steeds niet opgelost, ja, zijn. Ja. Ja. Zijn er hier pasmelders, bedrijven die daarmee te maken hebben? Ik zie 1, 2, 3 vingers, 4. Ja, ja. Oké. Okay. Ja. Het is natuurlijk wel vrij discutabel, omdat veel van die systemen, vloersystemen al af zijn geschoten bij de rechter. Ik kan me voorstellen dat het voor jullie op den duur ook een probleem wordt. Maar nou hebben wij zelf ook een probleem, dat we heel graag de roosters willen vervangen. We hebben er zelfs een vergunning liggen voor zo'n discutabele vloer. Wat moet je er dan mee doen? We willen voort, we willen graag vooruit, maar het is vrij discutabel. En ik kan me voorstellen dat er bij jullie terug ook een keer terug op het bordje komt en dat je dan wel een groot probleem hebt. Ik zou wel, ja, kijken wel even naar, want op zo'n manier kunnen we ook niks en we willen graag. Maar zodra we nou een vloer investeren en over 3 jaar dan blijkt het niet te werken, moeten in 2028 misschien wel weer iets gaan doen. Of het moet zijn dat de provincie zegt van, nou, iedereen die nou die vloer legt, daar staan wij gewoon 10, 15 jaar, zorgen wij dat het goed is, staan wij achter en dekken wij juridisch in. We kijken er natuurlijk naar, we verwachten. Dat is natuurlijk een... Ja, dat is natuurlijk een enorm punt voor ons allemaal, ook als provincie, hè? Dat zeg ik er ook direct bij. Dus we zijn echt in afwachting van die uitspraken van de Raad van State, die we in september, en ik hoop echt dat het in september is, zekerheid gaat bieden. En mocht dat leiden tot dan zitten we allemaal in een nieuwe situatie, die we geen van allen hebben voorzien, maar we vertrouwen erop dat die Raad van State wel het wel toestaat, zeg maar. Dus, heeft u daar ook al signalen voor? U heeft natuurlijk ook heel veel juristen. Ja, heel veel juristen, maar niemand durft te speculeren op wat die uitspraak gaat zijn. Nee. Want de ene uitspraak overrompelt de andere of overroelt de andere. Dus er is eigenlijk geen pijl op te trekken. En dat is ontzettend jammer dat we zo gevangen zitten met z'n allen. Hè? Want het is niet alleen over de agrarische sector, maar ook andere sectoren, hè, in dat juridische, in de juridische fuik. Wat je zegt inderdaad, de fuik. En dat baart ons allemaal zorgen. Maar wij praten daar heel veel over in het college. En hoe lossen we dat op met elkaar en hoe gaan we daarmee om? Dus in september zou er meer duidelijkheid moeten zijn. Dat hoop ik, hè. Dat is de Raad van State. Dat hebben we zelf helaas niet in de hand. Maar ja, ik denk dan, ik kan me toch niet voorstellen dat daar niet de druk ook gevoeld wordt van mensen. Ja. Dit land zit op slot. Ja, precies. Dat hoop ik. Kom met een uitspraak. Ja. Ja. Ik ben Robert Maas. Ik vertegenwoordig BEK samen met Jamie van het Hof op het moment. Ik wil allereerst al even zeggen dat ik blij ben met de mensen die hier in de zaal zitten en supergoede vragen stellen. Maar waar ik tegelijkertijd hier ook wel een beetje de toon merk, is of dat we toch wel een beetje terughoudendheid voel ik hier in de zaal. En zeker met Elise, ik ken haar een klein beetje van mijn voorgaande functie. En zeker tegen deze, zeker als je in Brabant zit, hoef je geen terughoudende houding aan te nemen. Omtrent die gebiedsgerichte aanpak heb ik nog wel een vraag. Ik hoor hier en daar wel dat er keukentafelgesprekken gevoerd worden. Ik zit zelf in West-Brabant. Ja goed, daar loopt het nog niet zo hard. Ik zou wel graag willen, omdat ik heel graag vooruit wil. Ik wil gewoon over 30 jaar nog steeds boer zijn. Daar wil ik geen discussie over hebben. Dus zeg maar hoe het moet. Ik vind het prima. We gaan het gewoon doen. Maar ik wil vooruit. Dus
zorgt dat in ieder geval in de provincie juist gezegd wordt van kom, morgen, we gaan met z'n allen aan tafel zitten en we gaan er wat van maken. Want anders dan zijn we over 2 jaar nog precies op dezelfde plek. En dan wil ik eigenlijk wel, wat ik hier bij u ook weer mee wil geven en wat ik toch eigenlijk wel terug wil horen, is dat toch in eind dit jaar, dat er toch wel duidelijkheid komt. Al is het alleen maar in Brabant. De boeren willen door, ze willen duidelijkheid. Ja, nou gelukkig. Fijn dat je dat zegt en dat je boer wil blijven ook. Ja. Moet die duidelijkheid met duidelijkheid komen? Daar ging het natuurlijk net ook over. Er is een enorme roep en honger naar duidelijkheid. Klopt. Ja. En ja, we proberen dat in Brabant zo goed mogelijk te geven. Nou, er is een heleboel duidelijk, denk ik, in Brabant ten aanzien van de stallen. En daar houden we ons ook inderdaad aan. We hebben een beleid inderdaad ook gericht op natuurinclusief en biologisch. Maar niet alleen, zeg ik er direct bij. We geloven echt in die verschillende paden. En dat moet ook echt bij je passen. En daar investeren we ook in. We hebben verschillende mogelijkheden om die te helpen bij de besluitvorming. Om het maar zo te zeggen. En dan vervolgens ook te helpen met instrumenten als pacht onder bepaalde voorwaarden die gunstig zijn voor subsidie voor het investeren in salsystemen. We vragen ook bij het Rijk om vervroegd die subsidie in Brabant beschikbaar te stellen. Omdat wij hier ook die regelgeving hebben. Ik heb net de minister er nog op aangesproken. Als je dat niet doet, dan gaat het hier niet lukken. Dus inderdaad. En daar blijven we ook op drukken. We hebben voor jonge boeren dus ook een regeling. Dat soort de duidelijkheid die we kunnen geven, die geven we in ieder geval. Maar ik vraag ook nadrukkelijk aan jullie, van waar kunnen we jullie nou mee helpen om je koers te bepalen? En kijk, de zaken rondom regelgeving, die minister net zei, want ik zei ook tegen die minister, ja, kringlooplandbouw, dat kan heel erg lastig als je de mestwetgeving niet verandert. Dat is heel belangrijk. Fiscaliteit is belangrijk als het over investeringen gaat. Dat soort dingen moet wel uit Den Haag komen. En dat is lastig, want die tijdlijnen, ja, die lopen niet altijd synchroon. Maar we drukken dus hard in Den Haag. Ik wil eigenlijk ook zeggen, en de boeren uitnodigen hier in de zaal, van kom ook met een plan. Voor dat jonge boerenactieplan wat u in de maak heeft, lever daar input voor. Nou ja, alsjeblieft. We kunnen het helemaal niet maken zonder jullie. Ik bedoel, wij kunnen allemaal dingen bedenken. En volgens mij hebben we dat volop gedaan in een beleidskader en een uitvoeringsagenda. En die zaken heb je nodig in een bestel dat we hebben, om vastgesteld te hebben, om je kaders te kennen. Nou, die kennen we nu. En nu is het een kwestie van invullen. En dat invullen moeten jullie eigenlijk doen. In de zin van, jullie moeten aangeven waarvan jullie denken, nou, daar voel ik me nou echt mee geholpen. En of we dan alles kunnen honoreren, ja, dat kan ik nou even niet toezeggen. Maar we kunnen er wel over in gesprek. Dus plannen, ik hoor ook heel veel van, ja, Elise, maar er zijn zoveel plannen. Maar wat gaan we nou doen? Die leg ik dan ook weer terug, denk ik. Dus jij zegt plan, Esther, hè? Kom gewoon met initiatieven. Helder. We hebben weer een vraag. Wij hebben laatst via jouw collega Herman Vreugd heel vernomen dat er een bedrijf is in Etten-Leur, Isover, waar 320 ton ammoniak uitstoot, maar 51 ton gebruikt. En die latente ruimte hebben jullie aan ingestemd dat die in de vrije handel mag. Waarom gebruikt die latente ruimte niet om de pasmelders hier te legaliseren? Dankjewel voor je vraag. Ja, het voert te ver om de hele casus toe te lichten. Maar dat wij latente ruimte verkopen is in ieder geval niet waar. Dat wil ik even ontzenuwen. Dat is een eigen leven gaan leiden, is gewoon niet zo. En ik licht het graag een keer nader aan je toe, maar dat voert nu te ver. Latente ruimte is sowieso iets wat ook onder de loep ligt in Den Haag. Latente ruimte. Dus daar wordt ook wel naar gekeken. En net is ook al gevraagd, wat moet de industrie nou doen en zo. Ja, dat zit er ook echt aan te komen. En als ik zie wat wij voor handhavingsverzoeken krijgen, ook wat de industrie betreft, dat is echt ook wel aan de orde. Dus het is niet alleen maar gericht op boerenbedrijven. Dat kan ik jullie in ieder geval verzekeren. Dus daar gaat ook echt wel iets op gang komen. Nou, dat merk je natuurlijk al in het land, maar dat is zeker ook bij ons het geval. We hebben een heel groot project, het GOL heet dat dan. En er staat er nu deze week ook een reeks over in Trouw, over Loons en Drunense Duinen. Ja, dat ligt stil, hè? Wegaanleg ligt stil vanwege stikstof. Daar hebben wij dus zelf ook als
als degene die dat moet doen, die moet die wegen aanleggen. Kost ons enorm veel geld, doordat dat project nu is stilgelegd tijdelijk en we geen enkele zekerheid hebben. Dus wij zitten als provincie, en daar hoef je allemaal geen medelijden mee te hebben hoor trouwens, maar ook op een uitspraak van de Raad van State te wachten over een miljoenenproject, een tientallen miljoenenproject. Waarbij het gaat over een hele kleine uitstoot van stikstof. Lees maar, Lucas heeft dat geschreven in Trouw. Die heeft Lucas het enorm goed beschreven. Ja. Maar ook wij als provincie hebben te maken met deze regels. En dat is een schrale troost hoor, dat begrijp ik ook wel. Maar het is wel de realiteit. We hebben een volgende vraag. Ja? Ik ben Angelique de Voorn, afkomstig van een melkveebedrijf, niet uit Brabant. Ik heb een vraag die misschien iets meer over beleid dan over inhoud gaat. Maar we horen net de minister zeggen van, ja, invulling weet ik niet, dat doen de provincies. Dan moet je bij de provincies zijn. En nu hoor ik u zeggen van, we proberen dit. Maar ja, of dat het dan weer goedgekeurd wordt vanuit Den Haag, dat is ook maar weer de vraag. Ja, hoe kijken jullie daar als provincie tegenaan? Hoe ga je daarmee om? Nou, we proberen zoveel mogelijk gebruik te maken van onze eigen beleidsruimte en instrumenten die we hebben. En dat zie je ook wel terug in de zaken die we doen hè, op dit moment. En dat is niet alleen in regelgeving, maar ook in stimulering. Maar voor een aantal zaken zijn we ook afhankelijk van landelijk beleid. Daar kunnen we gewoon niet omheen. Als het over mestwetgeving gaat, ja, ik wou dat we het zelf konden veranderen, zouden we het onmiddellijk doen. Maar ja, daarvoor zijn we echt afhankelijk. En als het over een bepaald moment grote subsidies gaat, ja, dat zal toch ook dat zal uit die 24 miljard moeten komen, om maar eens wat te zeggen. En dat is misschien wel goed om aan jullie te vertellen. Ministers hebben gezegd, nou, we gaan een heel klein deel van dat geld naar voren halen, zodat jullie alvast kunnen beginnen. Nou, dat is mooi. En hebben wij 5 voorstellen ingediend, waarvan er 3 echt dienend zijn aan dat toekomstperspectief voor jullie. Dat is, als je het hebt over natuurinclusief boeren, afwaardering van gronden. Ja, want die grond is gewoon veel te duur. Dus als je dat wil doen, moet je dat vergoed krijgen op de een of andere manier. De snellere toegang tot financiën voor investeringen in innovatie. En ook duidelijkheid omtrent stoppersregelingen. Nou, hopelijk zijn die niet van toepassing op jullie. Maar in het kader van duidelijkheid en je koers kunnen bepalen, is dat wel belangrijk. Dat zijn 3 concrete voorstellen waarvan we gehoopt hadden dat we voor de zomer nog uitsluitsel kregen. Dat is niet gelukt. Maar we hopen dat inderdaad in het najaar wel te hebben. Nou ja, dat doen we dus ook als je kijkt naar het Rijk. We zitten op de eerste rang als zo'n call komt. Van je kunt je voorstellen indienen. En dan hebben wij het voordeel, dat durf ik echt te zeggen, dat wij een beleid voeren dat natuurlijk wel echt op die toekomst gericht is. En dat ook geloofwaardig is. Omdat we inderdaad in onze beleidsregels zaken hebben vastgelegd. Omdat we een heel stimuleringsprogramma hebben voor landbouw. Andere provincies hebben vaak veel minder beschikbaar. Minder aan mensen, minder aan middelen. Dus we voeren er echt een heel gericht beleid in. Om te zorgen dat hier landbouw blijft. Waar staat de Brabantse landbouw over, pak een beet, 5, 10 jaar? Hoe ziet hij er dan uit? Over 10 jaar hebben we een landbouw die nog duurzamer is. En die duurzamer verschillende, in welk opzicht? Nou ja, minder uitstoot, minder emissies. Belasting van, nog efficiënter gebruik van het water. Nog betere bodem. We hebben bijvoorbeeld ook, en dat doen we samen met de Hassen. We werken heel graag en veel samen met de Has. En met jullie als studenten, maar ook met de docenten en de lectoren. Rondom verbetering van de bodem. We hebben een programma Bodem Up, hè, waarbij boeren gecoacht worden. En de coaches worden hier onder andere opgeleid om te kijken hoe ziet je bodem eruit? Hoe kan je hem verbeteren? Hoe kun je verbetering ook monitoren? Dat is bijvoorbeeld ook wat we doen. En ik denk dat er over 5 jaar en zeker over 10 jaar... dat jij straks dat allemaal gewoon real-time kan meten. Hè, daar investeren we ook heel veel in. En ook kunt kijken, wat kan ik dan doen om die bodem te verbeteren? Hetzelfde geldt voor water. We leveren ook, we subsidiëren ook monitoring-instrumenten. We hebben de biodiversiteitsmonitor voor melkvee. Dan kun je dus zelf eigenlijk aantonen hoe duurzaam je bent, hè, mm-hmm. door punten te scoren. Dat werkt hartstikke goed. Er zijn nu al 300 boeren die daaraan meedoen. Ik ben aan het kijken of we niet nog meer middelen vrij kunnen maken. En ik merk dat boeren dat hartstikke fijn vinden. Want dan kun je ook zien wat je doet en aantonen wat je doet. Want ik denk dat dat heel, heel belangrijk is, ook naar de maatschappij toe. Transparant. Hè? Laten zien dat je hartstikke goed bezig bent.
Ik denk dat dus dat zijn zaken die we stimuleren. Dus als je vraagt over 10 jaar, denk ik dat je met je apparatuur over je land of door je stal loopt, en doe je nu ook al natuurlijk, maar dan nog betere apparatuur waarmee je heel erg fijnmazig bijna je bedrijf kan aansturen en zo efficiënt en goed mogelijk gebruik kan maken van, ja, van de productiemiddelen die jullie nodig hebben. En dat is bodem, water, maar ook schone lucht, groen, et cetera. Ook biodiversiteit. He, want ik vind dat een hele grote misvatting, dat mensen, dat je om je heen hoort, ja, maar die boeren en die hebben die natuur helemaal bedorven, et cetera. Ja, jullie zijn degene die misschien wel de eerste belanghebbenden zijn als het over biodiversiteit gaat. Jullie weten hoe belangrijk dat is. En dat je zit in een systeem wat ertoe heeft geleid, dat die natuur achteruit gaat. Ja, dat hebben we met z'n allen gecreëerd, hè, tot en met de consument aan toe. Mm-hmm. En dat veranderen we natuurlijk niet in één generatie, denk ik zelf. Oké, helder. Laatste vraag. Ik ben Wilke Vink, kom ook niet uit Brabant. Maar ik vraag me af wanneer die natuur wel goed is. Want zoals D66 kijkt, die gaat de natuur vergelijken met vanuit 1700. De natuur moet beter. Nou, met natuur zul je altijd blijven houden dat plantje B er meer is dan plantje A. En dat blijf je altijd houden. Dus de natuur moet beter. Maar volgens mij is de natuur al goed. En dat vraag ik me dan wel heel erg af. Hebben we wel een probleem met die natuur? Is eigenlijk de vraag. Dat is natuurlijk best een moeilijke discussie. Wat is natuur? Maar we zijn gehouden, en dat heeft Europa bepaald, die habitatrichtlijnen, dat hebben ze gewoon beschreven, dat bepaalde habitats een bepaalde samenstelling en niveau van natuur moeten hebben. En dat hebben we met z'n allen besloten. Dus daar moeten we ons aan houden. Het valt me op dat jullie wel heel veel naar elkaar wijzen. Dan is het EU, dan is het Den Haag, dan is het de Raad van State, dan is het de... Daar kunnen wij niks mee met het kastje naar de muur sturen. Nou, het is niet... Ik begrijp je gevoel erbij, hoor. Want dat bekruipt mijzelf ook regelmatig. We houden elkaar gevangen, hè, door het juridische net waarin we zitten. Maar dat zijn wel de afspraken die we gewoon in deze maatschappij met elkaar hebben gemaakt. Het is niet zozeer iets afschuiven. Want ik durf te zeggen, als er iemand verantwoordelijkheid neemt, is het onze provincie op dit gebied. Maar ja, je hebt te maken met regels en organisaties die daarover gaan. Die verantwoordelijkheden en bevoegdheden hebben. En dat is allemaal dat klinkt allemaal heel afstandelijk. En zo voelt het ook, hè? Zeker, dat snap ik. Maar dat zijn zaken waar je niet omheen kunt. We hebben wetten waaraan we moeten voldoen. Gelukkig, hè? Overigens ook. Er zit ook een hele positieve kant aan. Maar als je er allemaal mee te maken hebt, begrijp ik dat heel, heel rot en heel, heel, heel vreemd voelt. Dat snap ik best. Ja. Goed, laatste tip die je heeft voor de studenten? Maak er een fantastische studietijd van. Kijk naar je toekomst, heb er vertrouwen in. En dat is eigenlijk het belangrijkste, denk ik. Okay.